basisschool De Wroudwies in Jessenheidserk waar de nieuwe editie van het tijdschrift Ziel uitreikt. Deze speciale editie is maken voor en terug de gemeente Noord-Est-Friesland. Het stripverhaal wat op de achterkant zit, dat is maken terug je die uit uw gemeente komt. En verhalen van mensen die uit uw gemeente komen. Echt makkelijk hoor en eigenlijk alles in de gemeente houden. Dus dat vind ik heel bijzonder. En daar ben ik inderdaad echt wel grutskop, ja. Het eerste exemplaar ging naar de Benneborgmaster van Noord-Est-Friesland, Mente. Ze valt zelfs precies in de doelgroep van het tijdschrift en zit bovenop met een foto en een interview in het blad. Nevens wethouder Jouta koert dan ik haast net oors dat ze de eerste wie die het ziel in de hand kreeg. In het blad komt Mente zelfs om het wut. Wat mijn hobby's zijn en wat taken er nog aankomen, waar ik zin in heb, wat ik al ga houden. Ja, dat soort dingen. Ja, dat is natuurlijk superleuk. Mente die vindt dat leuk. Ik vind dat natuurlijk ook heel leuk. Dus het is gewoon een feestelijk moment. En dus dat vieren we dan ook een beetje. Dus ja, het is gewoon echt leuk. In de klasse nemen de leerlingen van groep Zoon en 8 het tijdschrift rustig terug, maar Mente jouwt alvast een lied voorproeven van wat er al je te lezen is in deze editie. Er staat een recept in van zeewierchips en er staan verhaaltjes in en ding over het longenskip in Friesland, daar gaat het natuurlijk om. En een interview met mij, een stukje van Hanneke Jouta, de wethouder en plakjes die ik eens beziekje en nog volle meer leuke dingen. Zelfs geniet Mente volop van haar rol als Benneborgmaster. Ze vindt het net alleen nog leuk, maar het jouwt haar ook kansen en ondervindingen die ze ooit nooit hadden hier. Je krijgt natuurlijk net zo vaak de kans om op een tijdschrift te staan. Ja, dus je bent wel een beetje trots op jezelf. Ja, tuurlijk.